En als je niks vergeet en precies langs het lijntje snijdt, is het net een knutselwerkje. Dit komt allemaal? Ja, dat kan allemaal. Ja, die eerste was iets te weinig, die tweede was helemaal goed. Nee, dat scheutje moet er ook. Oké, we doen het wel niet. Als jullie dat willen. Slaat dat nou op? Ja, van het opeten. Dat is logisch. Oh. Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze bonus video van vandaag. Want wij gaan mijn verjaardagstaart maken. De verjaardagstaart voor Merel maken. En Merel heeft best wel een moeilijke taart uitgekozen. Sla wel even één stapje over, dat is het zanddeeg maken. In de bakkerij maken wij van die cijfertaarten. En dan maken wij één keer in de week of één keer in de twee weken maken wij het bodemdeeg. En dan noemen wij deegplakken, noemen wij dat. En dan maken wij meer dingetjes van, onder andere de cijfertaart. Dus het is een zanddeeg. Het recept kan je vinden onder in de omschrijving van deze video. En dan rollen we het deeg uit op ongeveer 2 mm. En dan snijden we de cijfertjes uit. We hebben nu het cijfertje uitgeknipt. Omdat we niet zo'n hele grote taart wilden. In de bakkerij verkopen we hem met 20 personen per cijfer. Maar ja, we zijn hier met niet zo heel veel. Dus kijk, dan snij je zo mooi uit. En dat doen we twee keer. Dus ik doe nou de 1 voor aan Merel. Merel heeft nog nooit een bakvlag met mij gemaakt, hè? Nou, dan leggen we deze 1 leggen we hier zo. Op de bakplaat, zorg dat je een goede rechte bakplaat hebt als je dit maakt. We hebben in de bakkerij natuurlijk mooie grote bakplaten. Nou, snij jij de 4 maar uit, Merel. Dat gaat niet, hè? Dat kan ik niet, hoor. Natuurlijk kan je dat. Het is niet zo moeilijk. Moet Eline het anders voor jou doen? Eline is de cameravrouw vandaag. Kijk, daar staat onze Eline. Nou, als je niks vergeet en precies langs het lijntje snijdt, is het net een knutselwerkje. Eigenlijk is het gewoon een soort van. Eigenlijk is banketbakken ook een beetje, wel eens een beetje handvaardigheid. Mm-hmm. Dat maakt niet uit, dat is bij zanddeeg, dat plakt vanzelf aan elkaar. Zanddeeg, ik zal het receptje wel even noemen. Ik heb er stiekem in de bakkerij een foto van gemaakt. En het recept wat wij in de bakkerij doen is 6 kilo roomboter. 6 kilo basterdsuiker. 300 gram citroenrasp en 80 gram zout. Dat doen wij in de deegmachine, doen we dat mengen. Als dat dan helemaal gemengd is, doen we er 1 liter ei bij. En dan moet de ei helemaal door die boter gemengd worden. En door de suiker en citroen en zout. En als je dan helemaal geen vocht meer hebt, dan mag de bloem erbij. En dat is 10 kilo. Dus 10 kilo bloem doen wij er dan bij. En dan hebben we dit deeg. En dan moet je dan die bloemetjes zo kort mogelijk doorheen mengen. Nou, ziet er netjes uit, Merel. En nou kun je hem nog een beetje bijwerken. Ik ga van niet weg. En dat noemen ze zanddeeg. In zanddeeg zit er geen gluten. En dat is ja, koekjesdeeg. En het is heel lekker. Jij mag dus ook dat koekjesdeeg proeven. Mag ik het zo? Ja. Ik vind het niet lekker altijd rauw deeg. Nee, ik ook niet, maar. Nou, snijd de volgende maar uit. Ons vindt het echt heel lekker. Moet jij zo meteen de. Dit recept verklein ik voor onder de vlog te zetten. En de bakkerij hebben natuurlijk altijd grote recepten. Dat gaat ook met die machines, gaan die kleine receptjes niet zo goed. Het belangrijkste van zanddeeg is dat je geen gluten krijgt in het zanddeeg. Dus dat het niet elastisch wordt. Dus het vocht moet helemaal opgenomen zijn door de boter en de suiker. Dan doe je de bloemen bij en dan draai je dat zo kort mogelijk door. Ik laat dat nog wel een keer zien met boterkoek maken, want dat wil ik met Nout een keer doen. Nout wil een keer een bakvlog maken en boterkoek. Dat is eigenlijk het
beste om mee te starten als je bakker wil worden. Dat is ook het eerste wat je maakt op school. Als je naar de bakkerijschool maakt, gaat vaak een boterkoek. Ja. Niet onze boterkoeken die wij in de winkel verkopen, maar roomboterkoek. Nou, de laatste vier is uitgesneden. Die gaat ook op de bakplaat. Dit deeg wat we nou over hebben, dat doen we gewoon bij elkaar. En dan kunnen we nog gebruiken voor koekjes van te maken of zo. Voor de volgende keer weer een cijfertaart. Kan je heel goed in de koelkast bewaren, zeker een week. Ja, die gaan we in de oven doen. Zal ik dat maar even doen? Ja. Ja, ik ga het even in de grote oven. Ja, we hebben hem in de oven gedaan op 200 graden. Bij ons thuis moet je 180 graden pakken, maar deze oven is anders. Ik ken deze oven natuurlijk heel goed. En ik begin met 12 minuten. 12 minuten, kijken we even. De wekker ging in 12 minuten. Nou, en hier zijn ze. Precies 12 minuten. Hoe ze ruiken ook lekker. Ja, dat is gewoon een lekker koekje. Ze moeten nou goed afkoelen. Kan jij maar die chocolaatjes in het chocoladeatelier uit gaan zoeken? En wat ben je nu aan het doen, Merel? Chocolaatje. Doe je ook bonbons op? Ja. Oh. Dat is lekker. Dit zijn de lekkerste. Die doen we erbij. Deze. Deze zijn ook leuk hier zo. Die met die hartjes. Die witte en puur en melk. Confetti kan je ook nog doen. Er wordt wel heel veel wit. Beetje zo. Die smiley. Heb je die al wel eens gezien? Ja, die vond ik ook leuk. Maar... En die bloemetjes zijn ook leuk. Die zijn verop op tussen die vlinders. Die vlinders vind ik te groot hoor, voor de taart. Dan moet ik oppassen dat je niet de grote dingen erop legt. Dit kan toch allemaal? Ja, dat kan allemaal. Dit wel in. En deze. Ook een witte band. Dat is muisjes. Ja, maar dat ziet er heel vrolijk uit. Oh, wat is dat die hangen? Die figuur die hier zo... Van die bonen? Van die geborgen dingen? Zakken. Mag dat ook? Ja, dat mag ook. Mag ik zwarte en... Ja? Ja? En roze ofzo? Kun je het nu doen? Nee, dit met de zes. Oké. Dan is de... Die maar... Die erin? Ja. En ik neem beige erbij. Beige? Merel heeft van alles uitgezocht. Eventjes nog bijgehaald ook. We hebben marshmallowtjes op de taart en aardbeienroze krokante balletjes, chocoladehartjes, bosbessen, allemaal verschillende chocolaatjes, frambozen. Het ziet er heel apart uit. Mooi hè? Mooi gelukt. Ja, maar kijk, ze zijn allemaal wel een heel klein beetje misvormd, maar ze zijn ze ook goed zelf misvormd. Ja? Ja, dat deeg dat het verandert een beetje. Dan. Ja. Pistachenootjes, aardbeien en slagroom hebben we nodig. We hebben de spuitzak al gemaakt met een glad spuitje erin. En dan hebben wij hier het geluk dat wij een slagroommachine hebben. Iets lager houden. Ja. Een beetje handig. Dat heb je natuurlijk thuis niet. Dus dan moet je of met een machientje opkloppen of met de hand. Of je kan ook goede spuitjes kopen. Ja, je spuitjes slagroom is echt niet lekker voor zo'n taart. Je moet echt wel goede slagroom hebben. Dat is echt belangrijk. Is het zo goed? Ja, zet hem maar stil. Zal ik dan het begin even doen? Ja. De onderste, die mag jij wel doen van mij, Merel. Mag maar ik doe er even laag. Eentje voor, ja. Maar de bovenste laag die doe ik even. Ja. Want die moet mooi strak zijn. Ja. Cameravrouw Eline. Je mag het hier. Ja, wat doe ik nu? Kijk, hij is mooi recht zo. Het is mooi. Allemaal baantjes. Bij de een zie je er helemaal goed. Dus ik doe elke keer zo twee bolletjes. Je kan hier ook Zwitserse room voor pakken als je dat lekker vindt. Of chocolademousse. Of alleen gele room. Dat maakt allemaal. En dan doe ik eigenlijk de buitenkant. Daar begin ik een beetje mee. Want die zie je als je de andere koeker opzet. Als je de koek langer houdbaar wil maken, kan je hem ook nog insmeren met chocola. Dat kan ook, maar we gaan hem zo meteen gelijk opeten. Dus dan is de koek nog krokant. Als je nou voor vanavond was geweest. Oh.
Nu. De vier erop. Mag jij de onderkant van de 1 doen? Als jij nou de ene helft doet, kan Aline de andere helft doen. Aline kan ook de bovenkant doen. De bovenkant doe ik wel. Is het goed zo? Ja, die eerste was iets te weinig, die tweede was helemaal goed. Dus net als met de sushi's, hè? Viel het ook wel tegen, hè? Dit is makkelijker. Dit is makkelijker, slagroom is makkelijker. Dat is niet zo slijmerig. Maar bij de sushi's, dat was gewoon echt helemaal plakken. Ja, dat was gewoon stretch of zo. Ja. Dat is te weinig. Zie je straks toch niet meer, want dan komt die 1 komt erop. Ja, maar je ziet wel, de buitenkant is strak, hè? Bij die 4. Ja. Zie je dat? Dat is, dus die buitenkant is het belangrijkste. Ja, straks is de bovenkant heel mooi en dan kijkt toch iedereen naar de bovenkant. Ja, dan zie je toch die... ja, dat zie je dus direct niet meer. Doe jij maar. Ze worden steeds groter. En dit is wel ideaal om te oefenen, als je er nog niet zo goed kan met de spuitzak, om dan de binnenkant te doen. Dat doe ik bij leerlingen ook altijd, als die nog niet zo goed rosetjes kunnen, dan zeg ik gewoon, nou spuit de binnenkant van de taart maar helemaal vol met rosetjes. Kun je daar goed mee oefenen. Zo? Ja. En nou de deksel erop. De deksel? Richtig. Alleen hier is het veel lager, maakt dat uit? Dan doe je even net even... Zo. Kijk, en dan zie je eigenlijk niet meer dat het niet zo mooi was. Zie je dat? Grappig, hè? Is nou wel mooi, hè? Zal ik de bovenkant doen? Kijk, hier zitten twee gaten. Nou, niet meer. Oké, ja, dan ga je de bovenkant doen. Pak een beetje slag van buiten. Dit is echt mooi. Dankjewel. Kijk, hier kom ik nou net niet mooi uit. Kan ik je had iets dichter op elkaar moeten doen. Ja, nou, kijk. Er komt zo'n date op versiering op, dus ja. Er komt een versiering op, dus dan, en dan moet je de versiering op de lelijke plekjes met je dan de grote versieringen. Kijk, ik heb nu een beetje lucht in mijn spuitzak. En als je dan heel rustig spuit, heb je eigenlijk geen last van. Ik vind de 4 mooier, maar deze is ook ja, wel mooi. Ja, ik vind de 4 ook mooi. En nou doen we nog lekker zo'n laagje erbovenop in het midden. Dat vind ik ook altijd wel leuk. Dan maakt het wat hoger zo meteen, maakt het wat speelser. Laat het altijd los bij jou. Ja. En bij de 4 ook. Ja. Mooi, hè? Ja. Mm-hmm. Die gaan we versieren. Ja, nou mag je hem versieren. En met versieren moet je gewoon helemaal niet bang zijn. Je moet met de grote dingetjes beginnen. Een beetje de bloemen en de aardbeien. En je moet niet alles hetzelfde leggen. Dus de een die moet je zo. En de ander die steek je dan zo. Dus hier? Ja, en je moet niet dezelfde dingen naast elkaar leggen. Ik weet niet waar ik deze moet doen. Nee, die aardbei is, en aardbei is wel een nadeel van deze aardbei, is dat hij heel groot is. Ja, dat is echt jammer. Het is een beetje te groot. Zal, ja, ik denk dat je hem gewoon niet moet pakken. Deze zijn wel leuk. Deze vind ik leuk. Ja, die vind je echt even scherp stellen. Ja, zo. Ja, die zijn leuk, hè? En Merel wil er graag bonbons op.
melk. En deze zijn ook heel leuk, vind ik. Ja, die hartjes vind ik ook wel leuk. En dit is ook wel gewoon leuk. Dit is simpel, maar dit is ook leuk. Deze. Ja, die maken we en zelf. En dit zijn cacaobonen, toch? Nee, dat heet bruidsuiker, geloof ik. Dat er zit toch heel veel suiker? In België, amandel. Iets met amandel of bruidsuiker. Dat is echt iets Belgisch. In België, als je een kindje geboren wordt, krijg je in België dat in plaats van beschuit met muisjes. Echt? Ja. Dus daar kennen ze geen beschuit met muisjes? Nee, dan doen ze dat. Sowieso genoeg chocola, nu moet je die andere, anders is er niet meer plek voor die andere. Okay. Nee, bij deze moet ik nog wel even zo eentje, nog twee, vind ik. Oké, okay, nu ga ik door naar het fruit. Nee. Ja, die nog. Even de veilige bestjes. Ik vind het echt nu al heel mooi. Dankjewel. Ik vind het echt leuk uitzien, zo. Tof, hè? Tof. Ja, tof. Ik zou geen pistersnoten doen, hoor. Ja, wel, de groen is heel mooi erbij. Groen is altijd lijkt mooi. Lijkt me echt niet lekker. Ja, ik vind dat wel lekker. Marshmallowtjes. Niet te veel. Marshmallows niet. Nee, want dat maakt het weer zo dik of zo. Nee. Ja, dat maakt het weer zo groot. Mini marshmallows, hè? Deze hartjes, die zijn leuk. Deze. Die doen we op het einde. Deze vind ik echt leuk. Ik kan beter zo wel de bank. Moet nog wat aardbei op. Ja. Wil je nog aardbeidjes erop ook? Ja, nog wat meer frambozen. Doen we wel hele aardbeidjes met schilletjes. Dat is ook wel mooi. Schilletje? Ja. Juist niet, dat ziet er juist nee, niet uit. Nee, pa. Nee, dat schilletje moet er ook. Oké, we doen het wel niet. Precies. Zullen jullie dat willen? Dan snijden we hem door. Hoor. Ja, kom eens. Pistachnootjes. Hier is hij, de 14 van Merel. En Merel? Ja. Blij mee? Ja. Vind je mooi? Ja. Zelf gemaakt, hè? Straks nog opeten voor jouw verjaardag. De, niet in de prullenbak gooien. Slaat dat nou op? Ja, gaat het opeten. Dat is logisch. Oh. Nou, zullen wij dan afsluiten? Ja. Wil je mij afsluiten, Eline? Ja, ook. Sta ik hier met mijn twee oudste dochters. Bedankt voor het kijken naar deze bakvideo. Bonus bakvideo van vandaag. Vanmiddag om 4 uur zijn we er weer. Doe allemaal een duimpje omhoog. Abonneer op ons kanaal. En vergeet niet op het belletje te klikken. Houdoe!